Ik kom uit Ierland, inderdaad. Ik ben in de winter van 91 naar Nederland gekomen. Want ik woonde toen destijds in Londen. En ik had een Nederlandse vriendin, een Nederlands meisje ontmoet in Londen. En ik speelde toen destijds ook al in een band. Verrassend genoeg. En de band ging uit elkaar. En zij vroeg aan mij of ik mee wilde naar Nederland voor de kerst. Wij waren, ik denk wel 8 maandjes zo bij elkaar, zoiets. Ze zei, misschien vind je het leuk naar Nederland te komen. Mijn ouders ontmoeten. Het kwam een totaal andere wereld dan Londen. Wil je dat zien? En, dus ik dacht van ja, waarom niet? Ik ga wel naar Nederland. En ik dacht echt, ik ga naar Nederland. Ik ben er 2 weken. En dan ga ik gewoon weer terug. Dat dacht ik echt. In de 70's, je had een moment, er was een televisieprogramma. Volgens mij een Amerikaanse programma. En het ging over het leven van Elvis. Maar het is gewoon nagespeeld. Dus dat beeld, het silhouet, dat je Elvis zag. Ik weet op dat moment dat mijn hart sneller ging kloppen. Kippenvel. En ik kende natuurlijk van die plaatjes een beetje. Mijn moeder had een heel klein collectie. Maar wel alles wat ze had van die plaatjes waren wel echt allemaal goede platen. Dus veel Beatle-plaat tussen, wat van de Stones. Maar ook Elvis. Dus ik kende die dingen. Ik mocht die dingen natuurlijk op de plaatspeler zetten. Op de radiogram, zoals wij dat noemden. Zo'n houten meubel waar een klepje naar beneden had. Dus ik kende die plaats wel een beetje. Maar toen ik Elvis echt zag, of in ieder geval iemand die Elvis speelde in het programma, toen dacht ik, wauw, dat is gewoon, ik vond dat echt kicken. En aan de overkant van mijn straat was een jongen. Het is echt allemaal rond die periode de Grease net in de bioscoop was komen. Grease was heel populair. Dus de 50's was ineens gewoon heel hot. Mijn overbuurjongen had leren jas, vetkuif, reed op een motor, een oude Honda. Ja, ik keek en ik dacht van, ja, dat wil ik ook. Hij speelde een beetje gitaar, 3 koorden. Ik dacht, ja, dat wil ik ook. Hoe cool is dat? Dat is wat het is. En dus vanaf dat moment, ik wist gewoon, dat is wat ik wil doen. Dus ik wilde heel graag gewoon een gitaartje. En mijn vader heeft een gitaartje voor me gekocht. En toen ben ik een beetje dingen gaan leren. De Everly Brothers, weet je, allemaal heel veel 3-koorden dingen. Heel veel van die 50's dingen, Eddie Cochran en zo. Gene Vincent vond ik allemaal te gek. En dan later ga je... Een vriend van mij op school, die speelde ook gitaar. En die had een boekje, een koordenboek van de Beatles. Er staan alle nummers van de Beatles in. En toen dacht ik, wow, dat is interessant. Maar dan komen er allemaal meer koorden aan te pas dan de 3 koorden die je bij Gene Vincent en Eddie Cochran speelde. Dus dat was zo'n wow. En hij kon al die dingen, F mineur. En dus hij kon een F spelen. Wow, dat is echt wel, dat is echt zwaar. Dus toen ging ik ook gewoon dat ding leren. En dan ga je veel meer naar de Beatles luisteren. En denk, wow, en je merkt wel van, ja, het is toch wel te gek. Dus ik zat helemaal in die baan van dat. En van de Beatles ben ik gewoon naar de Stones gegaan. Echt de Brian Jones Stones dan. En dan eigenlijk van alles naar de Yardbirds. Maar alles van de 60's vond ik dan ineens gewoon te gek. Van de Dave Clark 5 tot de Holdings, het maakt me allemaal niks uit. Ik vond alles gewoon echt heel cool. En ik merk in mezelf dat ik heb meer liefde voor de Britse jaren 60 dan de Amerikaanse jaren 60. Dus ik ben niet zo van het West Coast sound. En ik vind sommige dingen wel heel leuk. Maar mijn hart gaat toch sneller kloppen met de Who en met de Small Faces dan voor de Birds of noem het maar op. Ik was iemand die dacht meer van, ik hang de gitaar rond. Hey, ik zie er goed uit. Oké, let's go. Wat moet ik doen? En dat, zo bluff ik mijn hele leven met een bandje. Het ging mij om, ziet de gitaar er goed uit? Uiteraard, het moet goed klinken, maar ziet hij er goed uit? En dat is hoe het me pakt. Dus zo ben ik erin gestapt. En ik heb het aardig lang volgehouden nu toe. Super Soap was eigenlijk mijn eerste echte band in Nederland. Maar heel stiekem daarvoor zat ik in een bandje dat heet Orange Crush. En dat was met een goede vriend van mij, Mark Driessen. Hij is een bassist. En we hadden uiteraard een drummer en een gitarist. Maar wij gingen een demo opnemen met Jan Bart Meijers. Dus, Jan Bart is bekend, uiteindelijk een groot publiek met de Common Linnets in Nederland in ieder geval. Dus wij gingen met Jan Bart opnemen en hij zei van best wel goede nummers, alleen de gitarist is niet zo heel goed. Als ik dat nou inspeel, dan wordt het wel beter. Toen viel dat bandje Orange Crush natuurlijk gelijk helemaal uit elkaar. En toen zijn we verder gegaan als Super Soap met Jan Bart erbij. Dus en dat was iets wat
Ja, dat heeft gewoon een soort van succes gehad in Nederland in ieder geval. Dus dat vonden wij heel leuk. Dus heel 60s georiënteerd. Het was natuurlijk in de dagen van dat Britpop heel erg. Britpop was gewoon super populair. Dus wij vielen gewoon redelijk goed in de smaak. Het was een soort van, onze grote helden waren de Who. Dus dat is wat wij maakten alle sterren op 10. We gingen gewoon vol gas. En dat was gewoon, ontzettend leuk. It was all just for fun. We were still number one. With our shoes in the sun, we were laughing. Where is the love gone? Where is the light of the shine on me? Deeper inside, girl. Where it seems to break you into. And mine is a dream life. I'm dreaming my everything up and away. How can you find me? I'm hiding somewhere down today. Where is that love gone? Where is that light of the shine? Maar Supersub hebben in Nederland gewoon echt Pinkpop gespeeld. We hebben Lowlands gedaan. Dit is allemaal 97. Echt een uitgebreid clubtoertje. We zijn eigenlijk door heel Europa gaan toeren ook. We toerden heel Europa met de Stereophonics. Toen de Stereophonics net hun eerste grote hit hadden. Dus ja, er was wel echt iets rond de band. En wij hadden het idee van, dit kan wel wat worden. Grappig aan Supersub is dat ik heb Bart van Poppel leren kennen via Supersub. Want Jan Bart kende Bart al. En Jan Bart zei tegen Bart, je moet dit even komen luisteren. Ik denk dat je het wel leuk vindt. Dus hij heeft wat dingen aan Bart laten horen. En Bart zei, ja, het is wel leuk. En uiteraard zei hij, ja, misschien moet je het zo doen. Misschien moet je dit doen, misschien moet je dat doen. Dat is ook allemaal. Ik dacht van, ja, dat zal wel, Bart. Maar Bart vond het zo leuk dat hij heeft heel vaak in het begin van het studio heeft Bart ons ook nog live gemixt. Dus hij kwam gewoon mee en dan ging hij ons gewoon live mixen. Dat was echt, dus toen zo leerde ik Bart kennen. Dat is echt wel echt heel leuk. En toen merkte ik dat we heel veel raakvlakken hadden qua muzieksmaak. En, dus dat klikte supergoed. Dus na dat hele lange Supersub verhaal, dat soort van, het is nu afgelopen. Toen kwam ik had een hokje in Weesp, bij de E-Sound Studios. En toen kwam ik Bart tegen, want hij was daar om iets op te nemen. En toen zijn we weer aan het praten geraakt. Ik heb met Bart echt, ik denk wel 4 of 5 jaar, denk ik gewoon echt. Wij hebben echt gewoon met z'n tweeën echt samengewerkt. Dus Bart is natuurlijk gewoon bassen, toetsen. Uiteraard gewoon een lied schrijven. Nou, ik ook lied schrijven, gitaar spelen. En als het even te ingewikkeld was voor ons, dan kunnen we niet. En dan haalden we toch Jacques erbij. Maar wij deden eigenlijk al samen. Wij schreven gewoon liedjes samen. En we hebben echt heel veel gemaakt hoor. Er was 1 jaar geloof ik dat we in 1 jaar tijd al iets van 97 reclameklusjes hadden. Het was een soort stoomboot. Het hield gewoon niet op. En wij waren natuurlijk wij waren heel erg gericht op die 60s-achtige dingen. Dat vonden we natuurlijk echt heel erg leuk. Dus, en er was een tijdje, reclame is ook alleen maar mode. Dus er was dat hip om die 60s-achtige dingen, of jaren 50-achtige dingen, dat wilden we dan hebben. Ja, dan trokken ze gelijk, we moeten bij Bart zijn. Dus dat hebben we echt heel veel moeten doen. Toen ik uitgeblust was met reclameklusjes, denk ik van, het zuigt hier gewoon leeg. Toen ben ik met het idee gekomen, nou weet je wat, ik wil gewoon weer een plaatje maken. Gewoon echt, en toen kwam met het idee om ook te gaan doen. I'm sure they're near on the warmth of the breeze. You can smell their fire. They sing your death. They watch the flames get higher. Down back streets you've never been. People and places you've never seen. Still they lie only yards away. They're so close you can hear them say, no surrender, we will not be moved. We were born red, white, and blue. No
Bart was uitgenodigd voor de verjaardag. Bart had een nummer aangedragen voor Fred's soloplaat, Fred Plus. Wat hij aan het opnemen was in Zeezik met Rob van Donselaar. En toen heeft Bart tegen mij gezegd van ja, ik heb een nummer aangeletterd en hij is jarig, we gaan even naar de KVM mee. Want het is een soort van, de reclameklusjes liepen ook een beetje rond die tijd. Dus toen ben ik met hem meegegaan naar het verjaardag. Toen heb ik Fred voor het eerst ontmoet. Niet weten dat eigenlijk stiekem Fred een gigantische rode draad vanaf dat moment in mijn leven zou spelen. Want Fred is de reden, want Mook heeft natuurlijk wel heel veel aandacht gehad op het feit dat ze aangekleed worden door Karl Lagerfeld. Maar het komt eigenlijk ook van Fred. Fred die keurt dat goed, dat kan. En toen wij met Mook onze oefenruimte verloren door de brand, alles ging in de brand. Fred was de eerste die aan de bel trok van ik heb een lege ruimte naast onze oefenruimte. Je kan gewoon lekker bij ons erin. Dus dat was altijd wel... hij was er toch altijd wel op de achtergrond. Eind november krijg ik een telefoontje van mijn goede vriend Bart van Poppel. En hij vertelde mij dat Jan van der Meij de komende tour met de Engelands niet ging doen vanwege gehoorproblemen. Dat slaat natuurlijk in als een grote bom. En ik ben als nummer 1 al vanaf de eerste show ben ik een hele grote fan van Jan. Hij is eigenlijk mijn favoriete analog, moet ik wel erbij zeggen. Nee, dat is echt geen grap, dat is echt waar. Ik was net verhuisd. Ik woonde in Loppersum, het gebied waar de aarde trilt, zeg maar. En ik was letterlijk, je weet het, je hebt net een nieuwe huis, dus je moet klussen. Dus ik was natuurlijk al zoveel mogelijk aan het doen wat ik zelf kon doen. Schilderen, behangen, noem maar op. En ik stond letterlijk op een ladder wat te doen. En dan zag ik aan de vensterbank mijn telefoon gaan en dan zag ik Bart. En het is dat moment van, oh ja, het is altijd gezellig als Bart belt. Maar ik weet, als Bart belt, en iedereen die Bart kent weet, dat is geen 2 minuten aan de telefoon. Dat is gelijk minimaal een half uur. En toen was ik net bezig. Komt het uit? Ik had hem mijn tijd niet gevonden. Oké, ik neem het even op. Dus ik neem hem op en hij vertelt mij het verhaal over Jan. Dat Jan last had van zijn oren. En dat hij eigenlijk heeft gezegd van ik kan de tour niet doen. Nou, ik dacht van wow, dat is wel heftig. Ik had zelf net een plaatje opgenomen in Brussel en ICP. Het soloplaatje was nog niet helemaal klaar. Moest ook het nummer 3 gemixt worden. Dus ik dacht van nou, dat kan wel na de kerst. Het nieuwe jaar kan we daarmee verder. Maar toen vertelde Bart mij dat. En ik dacht bij mezelf, ja Bart, dat is heel vervelend. Maar ik begrijp niet echt waarom je mij belt eigenlijk. En toen zei hij van nou, we hebben toch een soort van overleg gehad. En iedereen dacht van ja, misschien wil jij dat doen. Want wij kennen jou allemaal en ik denk jij bent het minst stoorfactor in de groep. Even kijken, hier heb ik eigenlijk... Dit heb ik niet gespeeld. Dit heb ik maar 1 keer gespeeld. De tour begint niet over een, weet ik wel, 4, 5 weken. Ik moet dat hele plaat van binnen buiten kan leren. En met de analogs is het niet zo van, ongeveer zo. Nee, dat mag. De eerste keer dat je denkt van, het gaat ongeveer zo, maar daarna gaat het heel snel in. Nee, details zijn zo. Hier is een adempauze, dan valt hij hier wel in. Dan wacht je even, dan doet hij dit, de gitaar gaat zo. Dus het gaat allemaal in hele kleine details. Dus dat is wel heavy. Als je dat niet gewend bent, dan is dat wel in het begin echt wel... Oei, dat is wel... al die kleine... Je hoofd loopt over met zoveel informatie. Omdat bij de Beatles is het zo dat al de nummers zijn toch anders. Dus alles heeft een ander soort insteek. Het is een andere sfeer. Het is gewoon... het is niet zo dat je denkt van... Dit is het. En die kan je toepassen op alles wat er gaat komen. Nee, dat werkt niet. Ik had ze natuurlijk al gezien. Ik was in People's Place erbij. Ik heb zelfs nog een paar nummers in People's Place gedaan bij de eerste show. Want ik ben nog naar repetities gegaan in eerste instantie om te luisteren hoe het een beetje klinkt. Maar het was altijd wel een beetje... Ik zweefde altijd een beetje rond. Ik vond het echt heel leuk. Maar ik was verbaasd. Gewoon als je er eenmaal staat, je staat ertussen, hoe goed dat het klinkt. Dat je echt het idee hebt van wow, dit is gewoon... Ik heb het vaak gezegd, maar je hebt toch echt het gevoel dat je in de plaat staat. En dat is een heel bizarre, weirde gevoel.
calls me, so I Jacques heeft mij heel veel geholpen met de gitaar. Ik zeg, dit is wat ik doe, jij moet dit. Dus dit. En Diederik heeft me onwijs veel geholpen met alle zangdingen. Want op de Beatles alles dubbelen. Dan met Engelks doen wij dat ook, 2 stemmen erbij. Dus we zitten er gewoon echt erop. Dus hij heeft me gewoon echt onwijs geholpen met al die dingen. Dus ze hebben mij letterlijk gewoon omhoog getild. En zeggen van oké, het komt goed. Als jij dit doet, dan... wij zorgen wel dat het echt gewoon goed komt. Dus dat hebben ze gewoon echt gedaan. En tot mijn verbazing, ik merkte mezelf steeds meer als de White Album Tour, je groeit het meer in je rol. Om wat je kan. En dan merk je wel van, hé, dat gaat echt wel goed. En niet ten nadeel van Jan, want Jan is echt totaal iemand anders dan ik. Maar mijn functie in een band is al, ik ben een slaggitarist. Dat is, er zijn een paar mensen die ik denk van, daarom ben ik ook een fan van Lennon's gitaarspel. Hoe hij speelt, het is gewoon power uit zijn pols. Dat vind ik wel te gek. En zij merkte ook van, wacht even, als hij die gitaar speelt, dan klinkt het toch een beetje zoals het eigenlijk moet. En het is gewoon van nature ben ik iemand die in een band die een beetje kan laten lijmen. En Jacques merkte ook van, nou ja, nu voel ik wel, er is een soort van ruggengraat waar je echt tegen kan spelen. Ik gel met de bassen en de drums, dat moet als één ding lokken. Dat is voor mij gewoon de tweede natuur. Ik vind dat ook voor mij, ik vind dat genoeg. Ik heb daar plezier aan. Ja, ik hou onwijs van toeren. Het is voor mij, ik vind het heerlijk. Zeker door Europa, want je speelt gewoon een mooie zaal. Blije mensen, je speelt gewoon fantastische muziek. Voordeel, zeggen we ook altijd met de Beatles, is dat er komt eigenlijk geen slecht nummer. Als je zelf toert, je denkt van, het gaat te gek. Oh, nu komt deze, dus wat minder. Maar de Beatles heb je dat niet. Alles is te gek. En dan elke ochtend word je dan wakker, ben je in een andere stad. Ja, het is gewoon, het is een soort van vakantie. Maar dan een soort werkvakantie. Maar wat wij doen met heel veel plezier. Dus het lijkt echt niet op werk. Want ik moet zeggen, bij de Analogs is het zo van... Een heel grappig moment is dat wij spelen de White Album. Dan moeten we Why Don't We Do It In The Road gaan spelen. Oké, geen big deal. Diederik zei tegen mij, Why Don't We Do It In The Road? Jij moet piano spelen. En ik zeg tegen Diederik, ik kan geen piano spelen. Dat kan je wel, het zijn 3 koorden. Ik zeg, Diederik, ik kan geen piano spelen. Ik leg het er van je uit. En hij doet zo, ding, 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 ding. Ja, oké. En ik zeg van, wacht even. Die Pink, die wil niet. Ja, dat komt wel. Uiteindelijk heb je dat net. Je denkt, oké, ik heb hem. En nou, weet ik wel, 60 of 70 shows, van, ik weet niet hoeveel we hebben gedaan. Die 3 koorden, Why Don't We Do It In The Road spelen. Toen dacht ik van, ja, piano, dat wil ik wel gewoon proberen. Ja, van de Beatles, ik heb sinds ik bij de Analog speel, heb ik veel meer waardering voor McCartney gekregen. Echt veel meer. Ik vond ze allemaal natuurlijk altijd heel erg goed. Maar John is zonder enige twijfel wel echt mijn favoriete Beatle. Gewoon zijn manier van denken, hoe hij speelt, de liedjes die hij schrijft, die spreken mij het meeste aan. Hij spreekt echt met zijn hart. Hoe hij ook voelt, als hij zich echt kloten voelt, dan doet hij, het komt er gewoon echt uit. Dus daar hou ik wel van. Hij raakt mij het meeste. Once there was a way to get back home. Sleep, pretty darling, do not cry. And I will sing a lullaby. Ik vind Golden Slumbers vind ik echt heel mooi. Want het heeft het heeft een bepaalde kracht, zo die hele plaat, Abbey Road. Het begint gewoon een soort van cliché te worden, maar echt de eerste paar rijen, omdat je dan de eerste 3 rijen echt letterlijk kan zien, de gezichten. Je ziet er gewoon de tranen in de ogen van mensen. Het is echt heel mooi. En je ziet gewoon van, ja, wat de Beatles hebben gemaakt, het is gewoon echt heel bijzonder. Want het is niet alleen maar een mooie compositie, maar de gevoel gaat er ook niet uit. Soms heb je een liedje, het mooi liedje, alleen het moet gezongen worden door de oorspronkelijke artiest. En dan komt hij binnen en als iemand anders doet, moi. Maar bij de Beatles is het zo van, de liedjes er zit zoveel verschillende layers in.
dat blijft overeind. En uiteindelijk, de analogs doen dat natuurlijk wel echt heel goed. Ook voor details zit erin. Dus dat hele gevoel die je kent van de plaat, die krijg je ook gewoon mee. Alleen veel meer, want je zit in een zaal met 1000 man, 1500 man, 5000, 12.500 man, whatever waar we ook zitten. En dat is een gezamenlijk gevoel. En dat is gewoon, ja, dat is echt heel mooi. Dus voor mij de grote dingen zijn de leukste. Dus Golden Slumbers, Day in the Life. Dus ja, het is allemaal... Ja, je kan het gewoon... Ik kon het nooit dromen. Ik dacht al bij mezelf van, als ik ooit stop met muziek maken, dan zou ik heel graag... En het klinkt heel dom nu, maar het is gewoon dat ik heel graag in een beat een beetje wil spelen. Maar het is, gelukkig heeft deze Beatle-band mij gekozen en niet andersom.